Kitties, how's life? Here is everything beautiful, only kisses and hugs. Jullie konden kiezen met wie ik deze week een collab zou gaan doen. Jullie konden eigenlijk iedereen kiezen. En lipstick Lindsay, eyeshadow Eve, mascara Molly. Maar jullie kozen massaal voor Clown Bingo. Het is Bongo. Clown Bingo Bongo. Nee, het is gewoon Bongo. Of Gerard, bij wie moet ik zijn voor het financiële gedeelte? Dat gaan we zo doen. Voordat we gaan beginnen met onze favorite product, stel ik altijd de vraag... What makes you you? Wat bedoel je? Ik bedoel je eigenlijk je levenswijsheid. What keeps you up? Voor mij is dat bijvoorbeeld... Live, laugh, love. If you take yourself up the mountain, you take yourself with yourself. Oh, een soort motto. Ja. Nou ja, hou vol. Gewoon niet bij de pakken neerzitten. Oh. Maar ook als je af en toe even niet meer weet, gewoon door blijven gaan. Wauw, mooi hoor. Als je nou failliet wordt verklaard, je vrouw bij je weggaat. Yes. God, voor zo kanker kan er veel misgaan in het leven. Natuurlijk zijn er van die dagen dat je denkt, ja, ik stap er gewoon uit. Ja, gewoon helemaal uit het clowns bestaan. Nee, gewoon uit het leven. Maar er is toch een stemmetje in mijn hoofd die dan toch op een of andere manier blijft zeggen van... Je hebt altijd nog je waardigheid. Alrighty. Emotional timeout. Mm. Let's go to our favorite product. Zou je dat alsjeblieft niet meer willen doen? Ik begin even met die van mij, if you don't mind. Nee. Ik ga voor S Double Wear. Echt absoluut mijn nummer 1. Ik heb hem nu op dit moment ook op. En Clown Bingo, wat is jouw favorite product? Monodek Kalksteen 01. Oh my god. Ik heb deze nog nooit bij de Easy Paris in liggen. Ik haal het bij de Praxis. Easy Praxis. Goed, maar dit is echt voor alle huidtypes? Ja, maar sowieso voor alle ondergronden. Hout, betonnen ondervloeren. Maar ook buiten, vooral je gevelwerk. Gaat het ook makkelijk van je gezicht weer af? Of? Nee, dat is echt hardnekkig spul. Ik bedoel, ik heb het één keer laten flikkeren op een kinderfeestje. Die kist staat nog steeds spierwit. Alright, dat was het voor deze week. Maar niet voordat we een shout-out hebben gedaan. Zou jij nog een shout-out willen doen? Was een shout-out. Zeg maar, of je nog iets zou willen delen met... Followers. Shout-out! Jawel. Maria, als je kijkt, ik ben het, Gerard. Ik weet dat ik niet altijd de makkelijkste ben geweest. Mm. En dat ik op een gegeven moment dingen zijn gezegd waar we denk ik allebei spijt van hebben. Maar als je het in je hart zou kunnen vinden om me te vergeven en bij me terug te komen... Hey guys, thank you so much. Heel gaaf dat jullie keken. Ik zou zeggen, je wint gewoon, like, okay. Je share wint maar, ja. En abonneer. Ik maak mezelf van kant als je niet terugkomt, Maya. Doe het in godsnaam. Oké, dankjes op. Thumbs up, thumbs up. Firma. Niet de neus!